Mensen fafudu. We kan baro di. Ja, fafudu. Mi op die bading. Ja, mi go wasi. Ja, mi go take een volle bad. Mi go was so. Mi go was mi ski boy. Schoon fris. Ja. De ja, umap chibu say, was de fris? Alasan was de fris, want in de sap zijn biti onderweg. In de sabaga sumay kabiti. If de altijd netjes mi mami o tati, want if je van de straat, de was maar pichi ko nou zo de tak meisje of iemand een beetje van de straat. Dan kan de van de straat de go on te dat de hulte moet konteki. Hallo, dat zou biti dat heer schijnen daar door wat in de was. Dat je no krimi mami o tati. Nee, je moet goed baden. Was hij de fris mooi, wat mooi kolonje, die sweetie schreef op een dek. Ik drink met die ijzertablet, want van mij af die ijzertekort is er niet. Mori die skilling van go. Dus dan ben je 3 ijzertabletten met ijzer kan we misschien wat achter. IJzer zijn bek is voor ze. Er is nog maar misschien van fasad swari, maar goed. We doen ons best, we drinken ijzertablet. Want we missen ijzer wel daar niet van. Dat ijzer nee kon misschien worden normaal. Dus dan ben ik gebruik tabletten nou. Verkies ijzer in misschien. Maar mensen, permis te zeggen, mijn mami otachi. Of zelfs zo ben ik een video over oma. En jongen, ben ik een hervideo wat van mij adresseren aan jongen. Dus aan jou even lef me. Aan jou adresseer me ook in een video. Jawel, Osamsuba. Luidhunten overal te zien. All over the place, weet je, luidhunten hier, nee. Dus hutten die raken in de vergetelheid bij mij, nee. Ja, hutten is overal in de comment section te vinden. Dat ik van houden van oma. En dat continu, ik hou van oma. Wel een hartjes, vlees, plakje, die vis is zo pap. Dat wat ik moest op, dat mijn hartjes moest vlees, plakje. Daarom ben ik als me even verliefd. Ik dacht, nee, ik ben verliefd. Ik dacht, shoot me eye. Want ik ben verliefd zomaar. Maar dat hutten, de bezig, zo ben ik doen. Mi tegi a jonge taki. Mi tegi taki e hou van oma. Dan mi piki hutte taki. Fasad wakabaka. Hutte adresseer me in dat video. Dat die adresseer me. Dan mi me vinden wat knap voor zaak voor hutte. Mi kies stemkies wat deel voor hutte. Oma letje. Dat wat ik oma letje. A jonge wat let op me. Ja, oma let op me. Ja. Dus dan begrijpt dat ik, jongen, in mijn comment section, die weer reageert over en weer. Maar jongen, tefke mami tegen jongen, tak jongen. No make me korea wagifi, awe adede wagifi, if make me korea wagifi, no boy. Jongen, draai piki, mi tak, mi de welkom. Mi tak, mi de welkom. Mi tak, wagifi, obelade in de lappen. Ayaw lafu, ayaw tak eknes. Bitera yung awadi fi obalada in de lapomat. Usap tak hute na si we can do drakas na. De drakas we can do. Yeah. Ayaw na draker, des ayaw weet te dansen, des ayaw ha. Well in de lapomat for a lap dance. De lap Problema is zoeken bitera oma is een kerncentrale. Isap sa ayaw pikibi, ayaw tak ena Asaw. Ayaw tak de Asaw sapsay de mek yang kronto. Omdat dat dat ik bakasei bigi do voor fapure kadoro si. Vita kalo. Ano dis good kon bigi totom. Des na me wacht if me feeling aan. Wa hartje vrij plank baka in de comment section era. Des ayaw ko de meisje kero usap met het tak mi beso ko Cyril Hunter. Wel ik heb luid Hunter gevonden en we kan doen our service. Usorgo na opo dede wat de opo konte kodo. Wat dadelijk is dat nou streven maar Hunter de dape dat we kan doen row service. En mi de dat bonita. Asa dat Spanish maar jongen. Om het 100% tapandag. Hallo.